Wanneer je van deze gegevens een grafiek maakt, bijvoorbeeld in kolomgrafiek, invoegen kolomgrafiek, dan zal Excel dit standaard grafiektype altijd kiezen. Dit is overigens ook met de sneltoets Alt F1 te maken. Ik pas vrijwel altijd deze grafiek aan naar deze, omdat ik dit mooier vind. Ik kan ook zorgen dat dit een standaard grafiek wordt. Hoe doe ik dat? Ik maak mijn grafiek zoals ik hem wil hebben, klik erop met mijn rechtermuisknop en ik kies opslaan als schabloon. Je geeft je grafiek een type, een naam en kiest opslaan. Vanaf nu kun je dit grafiektype toepassen. Ga ik naar deze grafiek, wil ik dat type toepassen, rechtermuisknop, ander grafiektype. Ik ga naar de schablonen en daar vind ik de grafiektypes die ik zelf heb gemaakt, waaronder deze. Klik erop, oké, en het is aangepast. Ik kan er ook voor zorgen dat dit helemaal het standaard grafiektype wordt, wat ik ook met Alt F1 kan maken. Maak hem, rechtermuisknop, ander grafiektype, ga naar de schablonen, klik op het type wat je als standaard wilt instellen, rechtermuisknop, instellen als standaard, oké. Maak ik nu een grafiek, ik zal deze even weghalen, Alt F1 en ik heb dit grafiektype. Ook als het om totaal andere gegevens gaat. Alt F1 en daar komt-ie.